Ja, dat kan. Je kan probleemloos de Bic Culinaire gebruiken in chiffon. Een van de goede eigenschappen van de Bic Culinaire is dat hij heel gemakkelijk smaken van andere ingrediënten opneemt. We gaan u dat aantonen met een voorbeeld. We nemen een halve liter de Bic Culinaire. En hierbij voegen we 100 gram roeien. Goed doorroeren, zodat de smaak van de roeien goed wordt opgenomen door de room. En deze oplossing gaan we in de sifon gieten. Voor één fles gebruik ik 2 gaspatronen. We laten de fles nog een tiental minuten rusten, zodat het gas zich heel goed kan verdelen in de room. We spuiten deze espuma van roeien in de glaasjes. En hierover gieten we de hete bouillabaisse. Enkel nog afwerken met een takje kres. En voilà. Onze moderne versie van een Franse bouillabaisse is klaar.